De meeste mensen weten dat bomen en planten zuurstof maken. Maar wist je ook dat de helft van alle zuurstof op aarde uit het water komt? Nee, niet het water uit de kraan, maar uit oceanen, meren, rivieren en zelfs uit het water van Amsterdam. Hoe dit precies zit, onderzochten we voor het Amsterdam Light Festival. Kunstenaars van Stichting Nieuwe Helden, Juf op Straat, de Universiteit van Amsterdam, Artis Micropia en meer dan 600 kinderen uit de hele stad. We werkten allemaal samen in een groot project. The Water We Breathe. En van de resultaten hebben we een uniek kunstwerk en onderzoeksverslag gemaakt. 70% van de aarde bestaat uit water. En in Amsterdam is dat een derde. Wat blijkt? In al dat water leven algen en bacteriën die onder invloed van licht zuurstof maken. Juist, fotosynthese. Er zijn miljoenen prachtige soorten algen, met het blote oog onzichtbare microben, maar onmisbaar voor het leven onder en boven water. Alle kinderen verzamelden zelf een pot met Amsterdams water en lieten er een aantal experimenten op los. Overal bleek zuurstof in te zitten, maar in de een meer dan in de ander. En als je licht op het water schijnt, dan neemt de zuurstof toe. Water plus licht is zuurstof. Hoera voor de algen, want hoe meer zuurstof, hoe meer leven. Op basis van de zuurstofwaardes gaven we elk water een kleur. Rood voor gevaarlijk weinig zuurstof, paars voor twijfelachtig, blauw voor voldoende, groen voor goed. En goudgeel voor geweldig. Er is genoeg zuurstof voor alle waterdieren en het wordt zelfs afgegeven aan de lucht. En kijk aan, dit is de staat van het Amsterdamse water. Zuurstofrijk, maar lang niet overal. Laten we goed voor het Amsterdamse water zorgen. Dan geeft het zuurstof aan ons. En dat kan toch iedereen waarderen?